Goedemiddag. Café de Prins in Ljouwert met een maandenlang jongens om 9 uur dicht. Dat had de rechter van de middag in een kwartpleit bepaald. Nevens de rechter wie er in de nacht van sneun op snij sprake van ernstig geweld dat voor een pad terug beziekers van Café de Prins veroorzaken waren. Personeel van de kroeg zou te min dien hebben om het geweld vat te komen. De gemeente Ljouwert stuurde aan op de volslijnensluiting van het café een maandenlang, maar dat gaat de rechter te vier. De gemeente Ljouwert wil maar een kwartpleit onkundige politieacties van tak om snij verbieden. Op die dag wordt de risicowedstrijd Cambuur Zwolle spelen. Dus hoe dan te min politie voor beschikbaar wezen. Burgemeester Kronen is benauwd dat bij het net teruggaan van de wedstrijd no snij dikke goed opscoren in de stad ontstaan zal. Supporters van beide clubs zeggen dat ze het waanden binnen maar het tarrieden van een protest in de stakende polities. Teruggaan van het duel liep de burgemeester dan ik 4 wij het beste. Beteren met de vakbonden zo'n geen garage opsmieten had dat er wel genoeg politie is. Kronen hoopt die garage terug tussenkomst van de rechter wil te krijgen. De rechter verbiedt jeder acties bij de wedstrijd Go Ahead Eagles in Den Haag. De Spathoek, de nieuwe veerboot van de eigen veerdienst Terschelling, is voor het eerst in de veer gebracht. Het schip vervangt de stortemelk. Er kunnen ik auto's mee op de nieuwe boot. Op de Spathoek is in de eerste plak voor 400 mensen. Letterlijk en dat er nog meer worden. De EVT hier vliegen die erop varen wonen, maar de inspectie van Verkeer en Wettersteert vond de reddingsvlotten net veilig genoeg. Die ben vervangen. Een oortocht maar de EVT is 20% goedkoper als maar doeksen. De reizigers zijn er blij mee. Wij zijn jaren naar de Terschelling geweest en gaan nog eens een keertje weer. Altijd met doeksen geweest en er zit een enorm prijsverschil in. Ja, het is wat oors, het is wat nice en het is wat goedkoper, dus we proberen dat een keer. De nieuwe veerboot vaart Simmerdijs 3 keer op een delf van Haas naar Skilge en Winterdijs 2 keer. 30 maanden celstraf, dat is de eerste in de hege beroepszaak in een illegale vuurwerkhandelaar uit Ljouwert. Troch de rechtbank wie de man jeder ik al veroordeeld tot 30 maanden celstraf. De 49-jarige man wat in november oppakt, hij hier 100.000 kilo zwier, knal en vuurwerk opslaan in een loods in Snakkerborn. Nevens het Iepenbier-ministerie is er geen reden voor een legere straf, omdat de loods in een wenwijk stier en er gevaar wie voor de omwenners. Boven dat wie de loods net geschikt voor zijn grote partij zwier vuurwerk. Een folder van bouwmerk Gamma zorgt voor een soort betiezing in Friesland. De folder liet het precies op een brief van de gemeente. Daarin wordt onkundige dat er streng controleren worden zal op het aanbieden van grof vuil. Het gemeentelogo liet het echt, maar dat je goed zorgen doch blikken dat het een reclamefolder van de bouwmerk is. Verschate gemeenten waskoogje op haar side voor misleidende reclame. De 31-jarige haatvertochte in de zaak van de deer van een 46-jarige snitser met 6 hier de cel in. Ik had de vertochte TBS-opleiding kregen. Het slachtoffer werd in februari 2011 het deer vond in een wenning op het Jereveen. Hij wie is zwier mishandelen dat er oeren letter verstoor. De wie op dat stuit 3 malen in het huis aanwezig. De haatvertochte uit Drachten wie op het moment van de moord zwier onder invloed van drank. De straf is heger als die het Iepenbier ministerie eerste. Nou, dat heeft in de eerste plaats te maken met het feit dat TBS met dwangverpleging is opgelegd. Als het een TBS met voorwaarde was geweest, dan is de maximumstraf 5 jaar. Het is dwangverpleging geworden. En dan is de weg vrij om een hogere straf op te leggen. En dat heeft de rechtbank ook nodig gevonden in verband met de ernst van het feit. Nevens de rechter ziet het vers dat de dragster de man deerskopt het. Een skoelgouddruk van de man is veromvoen op het gezicht van het slachtoffer. Het was dan daar een besluit. Joen vannacht is er een beroende loft, maar zij uit en terug rein. De temperatuur zakt het 1 graden. Monier, ik nog reinig waar, let het droeg, maar wel bewolkt. Het wordt morgen 9 graden bij een matige en krachtige noordwestenwind. En dit weer het nijs in het kwad. Aanst bij er weer, maar meer en oornijs. Nou dadelijks is er niet op vreed, maar Roelof Lausma. Een grote plezier erbij en graag tot aanst.